Dag lieve vriendjes, welkom op onze spelletjesnamiddag. Vandaag heb ik alle fotootjes van de mama's op een blaadje gezet. Zien jullie het? Kijk maar zeer goed, want straks gaan deze mama's verdwijnen. Het is een beetje zoals een mama-memory en dan moeten we terugvinden waar dezelfde mama's zijn. Zijn jullie er klaar voor? Kijk, dit is de mama van Milou, mama van Matteo, mama van Daan, de mama van Sarah, de mama van Gianna, de mama van Guillaume, de mama van Sarah, de mama van Milou, de mama van Guillaume, de mama van Inora, de mama van Ona, de mama van Daan, de mama van Gianna, de mama van Inora, de mama van Oscar en Jerome, de mama van Oscar en Jerome, de mama van Charlie, de mama van Ona, de mama van Matteo en de mama van Charlie. Kijken jullie nog eens zeer goed naar al deze mama's? De mama's zijn verdwenen. Nu moeten wij dezelfde mama's terugvinden. Ik zal één kaartje omdraaien. De mama van Milou. Maar waar was nu de andere mama van Milou? Als ik een kaartje toon, dan zeggen jullie, oeps. Als de mama daar niet zit, zit de mama daar wel, dan zeg je ja. En dan kijken we of het juist is. De mama van Milou. Waar was deze mama nou? Hier misschien? Even kijken. Oh nee, het is niet de mama van Milou. Hier misschien? Eens kijken. Ja, de mama van Milou. Eventjes een andere mama kiezen. Zo, kiezen deze mama, de mama van Matteo. Waar is nu die andere mama van Matteo? Hier misschien? Eventjes kijken. Nee, dit is niet de mama van Matteo. Hier misschien? Eventjes kijken. Nee, dit is ook niet de mama van Matteo. We blijven nog eventjes verder zoeken. Deze misschien? Eventjes kijken. Ja, de mama van Matteo. Jullie zeggen toch nog steeds oeps en ja, oké? De volgende mama, waar zou deze mama verstopt zitten? De mama van Daan. Ja, waar zit de mama van Daan? Hier misschien? Eventjes kijken. Nee, geen mama van Daan. Oh, hier misschien. Eventjes kijken. Ja, het is de mama van Daan. Nee. De volgende mama. Waar zou deze mama? De mama van Sarah. Waar zou deze mama zitten? Eventjes kijken. Misschien hier. Zou daar de mama zijn van Sarah? Oh nee. Niet de mama van Sarah. Hier misschien? Oei. Eventjes kijken. Ja, daar is de mama van Sarah. Een andere mama. Oh, wie zou daar zitten? De mama van Gianna. Oh, waar is de andere mama van Gianna? Hier misschien? Eventjes kijken. Nee, het is niet de mama van Gianna. Oh, hier misschien? Eventjes kijken. Ja, wauw. We worden er altijd maar beter in. Ja, ik weet dat jullie dat veel sneller kunnen dan ik. Dat weet ik. Welke mama zit hier? De mama van Guillaume. Waar zou de andere mama zijn van Guillaume? Oh, hier misschien? Eventjes kijken. Niet de mama van Guillaume. Oh, ja, hier misschien?
Eventjes kijken. Wauw. Welke mama zit hier? Eventjes kijken. De mama van Enora. Waar was nu die andere mama van Enora? Wat een raadsel. Misschien hier, hè? Ik denk dat het daar was. Nee, het is niet de mama van Enora. Misschien hier? Even kijken. Ook niet. Ook niet de mama van Enora. Waar zou ze zijn? Hier misschien? Even kijken. Ja. Zeer goed. Welke mama zit hier? Mama zijn we nog vergeten. De mama van Oscar en Jerome. Ja, ik dacht dat het hier ergens was. Nee. Misschien hier? Even kijken. Ja, de mama van Oscar en Jerome. Ja, hier was dus de mama van Ola. Heb ik al kunnen zien. Ja, nu is het niet zo moeilijk meer. Ik denk dat het hier was. Jullie zeggen toch nog altijd ook zijn ja? Ja, wauw, dat is de mama van Ona. En we hebben nog eentje over. Dat is eigenlijk wel gemakkelijk. Want ja, de mama van Charlie. Ja, die zal waarschijnlijk hier zijn. Even kijken. Wauw. Super. Hebben jullie dat ook zo goed gedaan? Waarschijnlijk konden jullie dat wel veel sneller. Ik denk het. Zijn jullie klaar voor het volgende spelletje? Maar hier zijn de nieuwe mama's. De mama van Zachary, de mama van Nina en Jule, de mama van Elise, de mama van Mathis, de mama van Lilou, de mama van Valerie, de mama van Lilou, goed kijken hè, de mama van Alessia, de mama van Liv, de mama van Zachary, de mama van Nina en Jule, de mama van Elise, de mama van Eline, de mama van Jacob, de mama van Alessia, de mama van Liv, de mama van Valerie, de mama van Mathis, de mama van Jacob en de mama van Eline. Ja, kijken jullie nog maar eens zeer goed, want straks zijn ze verdwenen. En nu ga ik het spelletje misschien wat sneller proberen. Die zeggen gewoon snel oeps of ja. Oké. Zijn jullie er klaar voor? Weg zijn de mama's. Oké, welke mama zat hier? We gaan eens kijken. Aha, de mama van Eline. Misschien? Oei, hij is al een beetje aan het verkloppen. Nee, dit is het niet. Ik ga het juist een beetje juist zetten. Ja, zal het hier zijn? Even kijken. Ja, deze mama hebben we al gevonden. De mama van Eline. Welke mama zat hier nou? Even kijken. Oh, de mama van Nina en Jule. Waar was nu die mama van Nina en Jule? Was het hier? Even kijken. Oh, nee. Dat is hier niet de mama van Nina en Jule. Misschien hier. Even kijken. Ja, die hebben we al gevonden. Wie zit er hier? Welke mama zit daar verborgen? De mama van Elise. Waar was de mama van Elise nu ook alweer? Of was het hier? Even kijken. Nee, niet de mama van Elise. Hier misschien? Even kijken. Ja, we hebben al 3 mama's gevonden. Wauw. Wie zou er hier nu zitten? Eventjes piepen. De mama van Mathis. Waar was nu die andere mama van Mathis? Ik dacht hier ergens beneden. Hier misschien?
Geen mama van Mathis. Hier misschien. Even kijken. Wauw. We worden er altijd maar beter in, hè? Vinden jullie niet? Even kijken wie dit is. Welke mama zit er? De mama van Zachary. Waar was nu de andere mama van Zachary? Waar was het? Ik dacht aan deze kant. Zou deze foto zijn? Nee, dat is de mama van Jacob. Ja zeg, zou het misschien deze foto zijn? Eventjes kijken. Ja, daar is de mama van Zachary. 2 mama's gevonden. Oké, wie was er hier, zeg? Eventjes kijken. De mama van Lilou. Waar zat nu de andere mama van Lilou? Zou zij hier zitten? Eventjes kijken. Zou zij hier misschien zitten? Eventjes kijken. Maar nee, juf Anne. Waar is nu de mama van Lilou? We gaan hier eens kijken. Jullie zeggen toch nog opzij, ja? Ja, daar is zij. Wie was er hier? Oh, de mama van Jacob. Ja, die hebben we al een paar keer gezien, hè? Was dat nu hier niet? Moet eens kijken, hè? Nee, dat is de mama van Liv. Dan zal het misschien wel hier geweest zijn. Ik denk het. Ja, daar is de mama van Jacob. Joepie. En wie was er hier nu? Ik ben een beetje nieuwsgierig geworden. De mama van Liv. Waar is de mama van Liv? De andere mama. Zou dat hier zijn of niet? Eens kijken. Dat is de mama van Alice. Misschien hier dan. Eventjes piepen. Ja, amai. Het gaat sneller en sneller. Welke mama zit hier? De mama van Valerie. Waar is de andere mama van Valerie? Hier misschien? Ja. Nee, het is de mama van Alicia. Ja, hier misschien. Even eens kijken. Ja, joepie. Amai, en deze is dan niet zo moeilijk. Nee, het is de mama van Alessia. Dus de andere mama zit hier. Wauw. Amai, kindjes, proficiat. Jullie hebben alle mama's gevonden. Ik ga dit spelletje ook nog bij dit filmpje steken. Dan kan je dat thuis op de computer ook spelen. En als je wil, kan je de fotootjes ook afdrukken en je eigen mama-memory maken. Als je wil. Veel succes ermee en dikke proficiat. Dag!